Hoeveel rakjes maken we mooi mee? Stuk of 25? Maar ik bikinis mee, hè? Ja, die haak ik dus. Oh, oké. Dat kan mijn huid direct naar in. Als jou in de kroeg zitten, eigenlijk wie dan eigenlijk uw standaard denk je dat we altijd wel een beetje zitten te filosoferen over hoe bedrijven en ideeën. En op een gegeven moment kregen bepaalde dingen meer vorm. Ik ging een webwinkel beginnen in Friese producten. We graag voor mezelf beginnen. En ja, toen zie ik het ding over een nieuw product. Toen kwamen we eigenlijk uit op een Fries rokje. In januari, februari, toen kwamen ze binnen en het eerste wie iPap, dat wie de Friese rokje release. En ja, dat ging hartstikke leuk. Ze hadden in de rest van het Aron hier een soort Friese evenementen bezocht. We zijn bij de Kast geweest, we slachten marathon rond in een Fries rokje. We zijn bij Jervin, bij de dames geweest, hebben we de Atra op die. We zijn bij, we hebben nog meer geweest, Scootjes Ziel, Badpap. En zo hebben we daar rond de zomer aandacht aan besteed. Daarbij doen we een €1 per verkocht rokje naar de stichting Bouwen aan Bangladesh. En daarvan zit ik in het bestuur. En dat is dus een stichting waarbij uit iedere euro daadwerkelijk het beroep wordt voor projecten. Wat wij doen is vrijwillig. Als wij erheen gaan, dan betalen wij ons eigen ticket. En daar hebben we gezinshuis voor famkes openen. Opzet en openen. En daar waren nu 4 famkes. En de opbrengst van de rokjes, maar de opbrengst van de rokjes kennen wij nu 2 famkes een jaar lang onderhouden. We hadden het idee om een Miss Fries rokje verkiezing te gaan te koppelen eraan. Dus wij gaan dadelijk naar Mirjam van der Veen. Zij had met 140 stemmen had zij de Miss Fries rokje verkiezing gewonnen. En dat gaan we haar, wie gaan haar dadelijk de prijs uitreiken. Ja, nou, helemaal van die week dus naar Waardpap en ik hier de hele dag aan het werk was, dus ik weer direct vrij laat en ik ging een biertje gaan en ik weer een dansje en te voelen en nou ja, dat weer voor het mis, dus maar de ambulance naar het ziekenhuis, dus ik kon me net in de auto krijgen, alle keer dat ze me Orijn holpen, dan voel ik flauw of ik moet spuien. Dus er was een dokter daar in de buurt die had zei mij alleen maar naar de ambulance komen. Dus dat was wel mooi, want ik kreeg wat morfine en dus het weer gewoon een leuke situatie in het ziekenhuis. Want ja, wat biertjes gezellige dag, wat morfine, dus dan is het gauw leuk, ja. En toen blikte ik de enkelband squatten ha. En nou ja, dat was helemaal impact. En, maar ik ging een heel strakke broek aan. En die kon ik toen net weer omkrijgen. Dus ik zei, ja, hoe moet ik hier bij? Ik ken natuurlijk net in een andere broek op het parkeerterrein. En zij fisket, mijn vriendin, die fisket een rakje te tas. Die zei, nou, heel toevallig ga ik deze kacht op het festival. Dus dan was deze maar aan haar, nou, ter hilariteit van iedereen. De dokters vonden het schitterend en de mensen nice mee haar foto's maken. Dus dat gaan we op de foto's zetten. En ik ben in het rakje in de rolstoel mijn impact voert binnen het ziekenhuis bijrekken. En die foto die hebben we later opgestuurd en nou, die is op internet terug aan de kant. Mooi succes. Mijn succes, ja, want bij die foto had ik dus een wedstrijd gewonnen. Dus dat is wel heel leuk. Vind je dat goed? We komen bij een foto? Goeie. Goeie. Nou ja, van Heer, daar had gelijk een beetje van Heer, want die zei ik altijd goeie die man. Toen moest ik wat zeggen. Toen moest ik wat zeggen. Wat ben je me man? Ja, mooi waar, hè? Ja. Nou, wij hadden even voor iedereen, we zijn naar de Rodelin. Dat vinden wij zo mooi leuk. Het zit. Ja. En hoe waar gaan we nou? Nou ja, die ken je ook dan net. We kunnen beter geen naam nemen. Wat is die dien? Nou, die gang over die container, hè, zodat hoest die te keep. En dan had een vrouw daar een container bij. Toen zei ik, in deze buurvrouw,
Wie betelt dat dan eigenlijk? Oh, ze zei, dat weet ik net. Ik gooi er wel eens wat in. Oeh, dit komt. Ja. Nou, zo'n verhaaltje wil ik net. Nee. Maar wie had je een tip, jong? Of kom je hem zomaar op je zou? Ja. Dat was altijd. Ja. Maar weet je wat ik zo gek vind? Ik heb een vraag, waarom kom je zelf nooit op de televisie? Dan denk ik, hoe zou die man eruit zien? Ja. Hij had wel een aardige stem, denk ik. Maar no shocken is het echt. Hij is wel knap, is het niet? Wel aardig knap. En die hoort zei niks. Nee, die wordt zijn werk ervan vanzelf. Ja. Dus ik best een groot ding, niet? Dus die is toch wel in beeld, hè? Maar ik kan je het zo gek zien, hè? Nou, ga het nooit nou, met mij maar even naar die orenbuurman daar, zeker. Ja, we hebben wel een leukere buurman. Daar kun je beter even een klapje. Ja, je bent een leuke nog, hè? Ik heb maar die vraag stelt, dat is niet soepel. Nou, dan maar meer dan. En dus je mij hier? En op dit streekje? Ja? Ja. Nee, wij zijn net eigenlijk op echte Bilkers. Nee. Geen sabeljaar, nou, daar weet ik waar ik kom. Ja? Ja, jij het net. Nee? Nee. Nou, als ik zei, weet ik wij kom, dan kan je met jou dan in wordt en jij dat kennen wij. Dat zei ze je net. Dus weet je hoe ze dat zeggen. Ze zeiden, wij komen jou waai. Zij heel body, oh. Hé, wist je wel? Ja. Dat doe ik net. Ik ga meer dat beschaafde, dat woordske, weet je wel? Oh ja, die woorden, dat is zo beschaafd. Ja, die is heel beschaafd. Ja, steek ik net met messen. Dat is wel heel anders. Ik heb niks schelen, ja. Maar toch wat lachen.